je kijkt. Mijn naam is Elmar en ik ben goochelaar en ik heb besloten om mee te gaan doen met de 30 dagen challenge. En wat is de 30 dagen challenge? Ik ga voor jullie elke 30 dagen, althans de komende 30 dagen, een leuke goocheltruc laten zien. Vandaag beginnen we met dag 1, maar ja, dat is meestal zoals je begint. En wat heb ik bedacht? Ik kwam deze stalen ring eens even tegen in mijn goochelkast, gewoon een stalen ring. En ik heb een van mijn veters ontdaan van zijn schoenen. Nee, andersom. Je kan natuurlijk niet je veters. Nee, je schoenen, veters. Ik heb deze veter uit mijn schoen gehaald. En wat gaan we daarmee doen? We gaan namelijk de ring aan het touwtje krijgen. En dan zul je zeggen, ja, op die manier kan ik het ook. Ik vind het een vrij beroerde goocheltruc op deze manier. Nou, dat klopt. Dus we gaan dat magisch doen. We gaan namelijk de ring gaan wij door het touwtje laten smelten. Kijk, op deze manier. Je zult zien, zometeen zit hij er helemaal aan. We gaan namelijk tot 3 tellen. 1, 2, 3, hatzee. En dan zit hij er gewoon helemaal aan. Hoe gaaf is dat? En dan vragen mensen wel eens aan mij, Elmer, is er wat mis met het touwtje? Nou, het is gewoon echt een normale veter. Uit mijn schoen gehaald. Helemaal niks mis mee. En ook de ring. Er zitten geen verborgen openingen in. Het is gewoon een massief stalen ring. Je zou er bij wijze van spreken je schommel op kunnen hangen. Nou, ik ga het nog een keertje voor jullie doen. Deze ring, die leggen we in mijn hand. We pakken de veter en die veter leggen we achter mijn rug. Zo, hoppa. Nu gaan we weer tot 3 tellen. 1, 2, 3. En de ring is verdwenen. Ja, hoe is het mogelijk, hè? Ja, en geloof het of niet. Jullie raden waarschijnlijk toch wel. Hij zit gewoon weer terug aan het touwtje. Nou, hoe is het mogelijk? Dit was truc 1, dag 1 van de 30 dagen challenge. Ik zou zeggen, tot morgen voor de volgende truc. Doei!